Goeiedag, we zijn weer met een update van Merlies, Marinies en Radians. We gaan zo even naar het gewas kijken, maar om even een kleine intro te geven. Deze week wil ik wat toelichten over het watergeven en over het schermgebruik. Want we gaan toch naar het voorjaar en het weer is toch aan het veranderen. Als we kijken naar het watergebruik in de jaar rondteelt, is het zo dat we 's morgens om 9 uur beginnen met de eerste druppelbeurt en 's middags om 4 uur de laatste druppelbeurt geven. En eigenlijk voor de rest alles licht afhankelijk daartussendoor aan water geven. En als we dan kijken naar het gebruik van het scherm in de jaar rondteelt, is het zo dat we vanaf nu eigenlijk proberen het overdag niet meer dicht te doen. En 's nachts alleen als het onder de 8 graden is. Hier weer tussen het gewas, aan mijn rechterhand de Marinies, aan mijn linkerhand de Merlies. En wat we deze week vooral zien is dat het gewas best behoorlijk zwaar begint te worden. Dat is ook de reden dat wij 's middags om 4 uur al stoppen met water geven. Om de mat ver genoeg in te laten teren tot de andere ochtend 9 uur. En we hopen eigenlijk dat het daardoor het gewas wat nog steviger aangepakt wordt. Daarnaast doen we natuurlijk onze klimaatsinstellingen zo goed mogelijk om een generatief gewas neer te zetten. Maar op het moment is het best aan de vegetatieve kant. Ik sta hier bij de Radians en de Radians die heeft het heftigste gereageerd op onze instellingen ten aanzien van vegetativiteit. En dus wat je hier ziet is een nog dikkere kop en echt veel meer gewas en minder paars in de kop. Nu hebben we de onbelichte teelt gehad, nu gaan we naar de belichte teelt. Ook hier weer Merlies, Marinies en Radians. En om even terug te komen op de items water geven en het schermgebruik. Hier is het zo dat het scherm is puur en alleen gaat dicht op basis van wettelijke eisen, wettelijke normen. Dus wij belichten hier van 12 uur 's nachts tot 6 uur 's avonds. En dat betekent dus dat we in de nachtelijke uren toch een paar uurtjes dicht moeten met het scherm vanwege lichtuitstoot. En als we naar het watergeven kijken in de belichte teelt is het zo dat we, doordat we natuurlijk langer belichten als natuurlijk licht, starten we eerder. Dus we starten 's morgens om 8 uur al met de eerste beurt. En 's middags gaan we ook langer door, dus om 4:30 krijgt hij de laatste beurt. Maar ook weer overdag op basis van belichting, lichtinstraling waar we op water geven. Hier weer de Marinies aan mijn linkerhand en Merlies aan mijn rechterhand. En in de belichte teelt is het afgelopen week eigenlijk weer redelijk als van een zonnetje gegaan, zeg maar. En we hadden 1,6, 1,7 kilo productie. En daarnaast zitten we wel met het vruchtgewicht bij de Marinies echt aan de hoge kant. We zitten tegen de 180 gram aan. En met de Merlies zitten we net iets boven de 150 gram. Dus dat is wel een groot verschil. Daarnaast is het ook zo leuk om te vertellen dat en de Brix en de productie zitten op het moment bij de Marinies hoger dan de Merlies. Dus als we kijken naar de Brix is het bij de Marinies nu constant rond de 4 en Merlies zitten we 3, 4. Als laatste staan we hier bij de Radians in de belichte teelt. Ook weer een mooi generatief, maar wel in balans gewas. Wat een goede productie geeft op het moment. Daarmee de gewassen afsluitend wil ik nog één dingetje aanhalen. En dat is dat de Verenigde Naties heeft het jaar 2021 uitgeroepen tot het jaar van de groenten en fruit. En dat is om te zorgen dat de mensen een gezonde dieet gaan nuttigen. En daarmee andere problemen weten te voorkomen. En Bayer die steunt dat initiatief van harte. Dus, wij zullen daar ook wat berichtgeving over doen de komende tijd. Dus daarmee als afsluiting voor deze vlog.